Breda Nu. Je weet het meteen. Vanuit het Rode Hert in Prinsenhagen, welkom bij Yes. En naast mij vandaag sekswerker en tantramasseuse Helene Baaien. Helene, welkom. Dankjewel. Helene, normaal gesproken doe ik de introductie en starten we zo'n beetje in het midden van de talkshow het filmpje. Maar jij geeft al een eigen introductie in jouw filmpje. Dus laten we daar even eerst naar gaan kijken. Prima. Hallo, mijn naam is Helene Baaien. Ik heb ruim 20 jaar een eigen massagepraktijk. En in eerste instantie werkte ik daar vooral met erotische massages. Ondertussen ben ik ook al 10 jaar fysiotherapeut. En werk ik ook met een stukje seksuele educatie. Samen met mijn man geven we cursussen. Cursus masseren, cursus verdieping in de intieme delen. We geven sauna massageavonden. Voor dit alles heb ik al jarenlang een vergunning. En dan gaat alles netjes open, eerlijk en volgens de regels. Dat was jij ook te zien bij jouw vrouw, ja, mijn klopt. Vrouw. Waarin jij wisselde dus van, hoe noem ik dat? Van gezin, van man eigenlijk, of van mannen. Want ja. Jij hebt twee mannen. Ja. Een man en een vriend. Je woont met z'n drieën in één huis. Klopt. En daar wisselde je bij. En daar kwam ook naar voren dat jij poly amoreus bent en daardoor dus met twee mannen woont. Ja, dat klopt. Ja. Ja. En wat mij telkens opvalt als ik jou spreek, als ik jou zie, als ik jou beluister, is dat jij heel erg open bent over seks. Ja, dat ben ik van jongs af aan. En ja, dat is natuurlijk ook deels een bewuste keus. Ja, waarom is dat dan? Nou, ik denk dat verreweg de meeste mensen aan seks doen. Net als dat de meeste mensen moeten plassen en poepen. Maar op de een of andere manier is er een enorme taboe ontstaan in de loop van een heleboel eeuwen. Om daarover te praten, wat wel een heleboel negatieve gevolgen heeft, denk ik. Ja, wat voor negatieve gevolgen heeft dat dan? Nou, dat blijkt wel uit onderzoek, diverse onderzoeken, dat hoe meer man-vrouw verschillen er bijvoorbeeld zijn, hoe minder welvaart. Dus ook hoe opener een maatschappij. Dan zie je bijvoorbeeld minder verkrachtingen. Dan zie je minder seksueel geweld. Dan opener over seksualiteit. Ja, ja, maar sowieso ook communiceren. Open zijn over je gevoelens. En ik denk als je open bent over je gevoelens, dat daar ook seksuele gevoelens bespreekbaar kunnen worden. Dus op het moment dat je iets probeert te verbergen, dan gaat het juist door de kieren. Kijk maar naar de katholieke kerk, kijk maar naar andere heel beperkende geloofsgemeenschappen en andere religies. Alles wat je probeert weg te stoppen, dat gaat juist door de kieren op hele rare manieren. Dat is wel juist. Ja, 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 ja. En nou ben jij sekswerker en jij zegt ik heb het mooiste vak ter wereld. Ja, absoluut. Ja, waarom vind je dat? Dat vind ik een bijzondere uitspraak. Nou, ik kan heerlijk mezelf zijn. Ik vind het fijn om bijvoorbeeld bloot te zijn. Ik ben echt een naturist. En mensen komen voor hun plezier. Dus ik heb misschien soms wat zenuwachtige mensen. Maar ik heb eigenlijk altijd vrolijke mensen. En ik doe ook mijn uiterste best dat ze nog vrolijker en happier naar huis gaan. Dus ja, wat is er mooier dan mensen blij te maken. Mensen te zien genieten, laten genieten. Iets nieuws te leren, een beetje voorlichting geven. Dat vind ik geweldig. Ja, ik vind het fantastisch. Maar mag ik vragen hoe je ze dan laat genieten? Wat doe je dan? Het verschilt een beetje per persoon, maar ik masseer eigenlijk altijd. En bij de tantra massage, de erotische massage, ben ik zelf ook bloot. Is de persoon in kwestie bloot. En alles wordt meegemasseerd, dus ook de intieme delen. Tenzij iemand dat niet wil, ik vraag het altijd wel netjes. En mensen mogen ook handmatig een orgasme beleven. En ook daar kun je mee spelen qua intensiteit en de manier waarop. Ik ben daar ook bij BNN, bij Sofie Hilbrand mee op televisie geweest. Daar kun je ook op terugkijken hoe dat gaat.
En ja, dat is voor sommige mensen een hele, hele nieuwe, bijzondere ervaring. En raken ze jou dan ook aan? Of? Mensen mogen mij respectvol aanraken. Ik vind het prettig als ze het eerst even vragen. Maar ik zeg altijd dat ze niet tussen mijn benen en niet aan mijn tepels mogen komen. Want dat vind ik niet prettig. Ja, ja, dus echt seks heb je dan niet. Maar het heet toch sekswerken omdat je wel met intieme delen bezig bent. Ja. En jij hebt ook bij mij in je radio aangegeven, hè, of ik nou iemand zijn grote teen, zijn neus of zijn piemel behandel. Het is voor mij om het even. Ja, voor mij is het een gewoon lichaamsonderdeel. Natuurlijk moet je wel rekening houden, hè, bijvoorbeeld met ziektes of dat sommige onderdelen sneller beschadigen. Hè. Maar ja, ik heb niet die taboe daarop die een heleboel mensen wel hebben. Oh, intieme delen, help. Nee, dus ja, voor mij is het gewoon een onderdeel van het menselijk lichaam. En daar kun je ook weer hele boeiende dingen mee doen. Ja. En wat vinden jouw twee mannen ervan dan? Want dan, je hebt dus twee mannen waarmee je het al druk hebt, denk ik. Maar dan heb je het ook nog ook een heleboel cliënten. Mijn mannen vinden het geweldig. Ja. Kijk, ze wisten natuurlijk dat ik dit al deed toen ik een relatie met hen kreeg. Dus ze wisten toch wel voor een deel waar ze aan begonnen. En mijn man masseert ook mee. Die masseert mee met stellen. Maar bijvoorbeeld ook met mannen die meer een biseksuele ervaring op willen doen. En dat vindt hij ook super leuk om te doen. En hij helpt mee met de cursussen. En onze vriend, ja, die kent helemaal geen jaloezie. Die is zo open-minded. Die doet alleen de ICT-dingen. Maar die vindt alles prima. En wat brengt het dan, die massages voor mensen? Buiten een stukje ontspanning en ontlading wellicht. Want je geeft ook voorlichting, toch? Ja, dat verschilt echt heel erg per persoon. Er komen ook wel mensen binnen die nog nooit een vrouw bloot gezien hebben of aangeraakt hebben. Die komen helemaal bibberend binnen en die willen toch proberen over een schaamte. Ja, dus ik probeer ze dan heel snel op hun gemak te krijgen. Maar ja. Ik heb bijvoorbeeld ook een meneer van 70 met een ernstige spierziekte. En die kan gewoon zichzelf niet bevredigen. Dus die komt af en toe bij mij omdat hij gewoon op klappen staat. Letterlijk. En ja, en dan kan hij ook nog zijn verhaal kwijt over zijn zaken en zijn sores, want die werkt nog heel hard. En ik ben dan ook een soort luisterend oor. En hij kan even genieten van iets wat hij zelf niet meer kan doen. Dus het verschilt heel erg. Sommige mensen willen gewoon even genieten, die willen een lekkere massage. En die vinden een happy ending fantastisch. En andere mensen hebben echt serieuze problemen met de erectie of problemen met te snel klaarkomen, waar ze echt onder lijden of geen relatie door aandurven te gaan. Nou, die probeer ik dan een beetje op de rit te helpen. En dan heb jij juist in jouw wereld, in de sekswerkerwereld of tantrawereld, eigenlijk de wereld van erotische massages, heb jij van allerlei dingen gezien die niet door de beugel konden. Tantra heb jij, is vergelijkbaar een tantrische massage met een erotische massage, maar dan wat meer verbinding, zeg ik het zo goed? Ja, bij mij is het toch wel wat dat je wat meer gaat spelen met dat hele diepe ontspannen en ademen, waardoor het allemaal wat intenser wordt. Maar dat verschilt per degene die tantra aanbiedt. Dat is net zo divers als je maar kan bedenken. Ja. Ja. En nou is tantra vanuit het oosten hier naar het westen gekomen. Vanuit het oosten is het veel meer een filosofie, een levenswijze. Het heeft niks met seks te maken. Maar hier worden er toch seksuele handelingen mee verricht. En daar zit nou net de knel, toch? Wat heb jij daar gezien? Ja. Nou, ik heb samen met Caroline Fransen dat meldpunt opgericht. En het grote probleem zit hem niet zozeer in het sekswerk. Want als het duidelijk is dat het sekswerk is, weten mensen waar ze naartoe gaan. Het probleem zit dat het als therapie aangeboden wordt. Dus bijvoorbeeld als healing. Het wordt heel vaak in spirituele kringen het gedaan. Dat is puur in spirituele kringen. En het wordt onder een heel andere dekmantel aangeboden. Het is niet duidelijk dat in dit geval gaan de meldingen alleen maar over vrouwen die door een man misbruikt zijn. Het is voor die vrouwen niet duidelijk dat er seksuele handelingen plaats gaan vinden. En die vrouwen worden eigenlijk gebruikt voor het genoegen van meneer de masseur zelf. Ja, ja. Dat is niet in alle gevallen zo, maar je bent wel veel gevallen tegengekomen daarin. Waarin vrouwen dus eigenlijk al een rugzak hebben met seksueel trauma. Die komen om geheeld te worden, want zo wordt het dan gebracht. Precies. En vervolgens wordt er over hun grens heen gegaan, worden ze aangerand, verkracht zelfs. En daardoor hebben jullie met jullie meldpunt in het programma Undercover in Nederland. Heeft daar van allerlei dingen, onder andere een meneer uit Breda, Ivar M., is eigenlijk aan het licht gekomen. Ja, daar zijn we heel blij mee. Dat is heel goed opgepakt door Albert Stegeman.
En dankzij dat programma is er nu ook weer een meneer door justitie verboden om zijn werk uit te oefenen. Jeetje. En dus dat is echt baanbrekend. En er zijn nu twee masseurs die vervolgd worden. En ja, dat is heel spannend wat daar voor uitspraak natuurlijk gaat komen. Ja. En nou heb jij, je hebt dit alles samen met Caroline vrijwillig gedaan. Heeft jou je eigen kosteloze tijd en inzet gekost. Ja. En er waren ook een hoop mensen die zeiden van, je hebt heel veel bagger over je heen gehad sowieso, maar er waren ook een hele hoop mensen die zeiden van ja, maar ze heeft gewoon klanttekort en ze wil gewoon onze banen inpikken. Nou, klanttekort heb ik nog nooit gehad. Nee? Heb je het zo druk? Nee, het is niet aan te slepen. Kijk, Tantra is echt al jaren booming business en de laatste 10 jaar is het echt explosief gegroeid. Bijna iedereen heeft er wel van gehoord, iedereen wil het wel eens ervaren, dus er is een enorme markt voor Tantra. En sinds een jaar of 10 is er een soort neo-tantra ontstaan, waarbij vooral mannen heel seksueel op vrouwen gericht zijn. En dat is dat zeggen ze zo niet, want ze zeggen, ik kom om te helen, je hield je chakras en ga door je blokkades heen. Ja. En het klinkt allemaal heel verlicht en spiritueel. Ja, toch? Dat klopt. Ja, dat is echt de dekmantel waar het onder verkocht wordt. En dat is echt van de afgelopen 10 jaar. Dus ik werk nu, ik denk 22 jaar met erotische massage en een beetje tantra. En ik heb het veld compleet zien veranderen. Het is echt een hele andere mentaliteit is erin gekomen. Tegenwoordig is het, ja, die vrouwen moeten over een grens heen gepusht worden. Je ziet dat ook terug in het programma Undercover Nederland. En nou, dat komt al helemaal niet uit oude tantrische principes, maar ook niet uit, zeg maar, 15 jaar geleden. Het was gewoon allemaal heel relaxed en heel vriendelijk. Wat die man dus zelf dan wil. Die wil zelf echt gewoon dat show weer grenzen heen. Ja, precies. En dat is echt nieuw. En dan heb je, dus je zegt, ik heb het al druk genoeg, ik heb geen klanten nodig. Maar je hebt ook nog tot slot eigenlijk veel vrouwen over je heen gehad die juist vrouwen rondom die masseurs die aan de kant van die malafide Ja, op zich hebben we heel veel positieve reacties gehad en vooral bezig geweest met mensen helpen en contacten leggen, zodat het serieus genomen zou worden door het Openbaar Ministerie, wat het nu gelukkig wordt, en door de politie. Maar er zijn ook een heel aantal vrouwen die helemaal fan van deze mannen zijn. Laatst was er een zitting en nou ja, dan zie je dat er 10 vrouwen meegaan om die arme aangeklaagde masseur te steunen. Dat is schokkend om te zien. Maar dat zie je natuurlijk overal. Hè? Joram van der Sloot had allemaal fans in de gevangenis. Kijk maar naar andere narcistische wereldleiders waarvan we weten dat er dingen gebeuren die niet oké zijn. Die hebben ook fans en vrouwelijke aanhangers en partners die alles voor ze doen. Dus dat hoort bij het fenomeen misdaad, denk ik. En deze vrouwen die geven nou juist de schuld aan die vrouwen die dus als slachtoffer zijn. En die zeggen, ja, het is je karma. Ja, victim blaming is ongelooflijk. Ik had dat eigenlijk, kende ik dat woord voordat ik hiermee begon, eigenlijk niet eens. En er wordt echt gezegd van, ja, je hebt erom gevraagd, of wat had je nodig, of dan had je maar nee moeten zeggen. Of het is inderdaad je karma, of het wordt volkomen goed gepraat, er wordt nul verantwoordelijkheid genomen. En dat vind ik het meest schokkende van het hele meldpunt. Kijk, dat er vreselijke dingen gebeuren op deze aardkloot, dat was me al wel redelijk duidelijk. Maar dat er notabene door vrouwen op zo'n manier met slachtoffers omgegaan wordt, ik wist niet dat het bestond. En wil je nou als man of vrouw gewoon een erotische massage? Wat dan? Kijk dan goed op internet dat het erop staat. He, dat het duidelijk is wat iemand doet, dat er een naam erbij staat, een foto erbij staat, dat mensen een vergunning hebben, is ook essentieel. En dat het gewoon transparant is wat je gaat doen, dat is belangrijk. Dat je gewoon weet waar je aan begint. Als je ergens heel duur gaat eten, dan ga je ook niet zomaar ergens 3 hoog achter in een kamertje zitten eten. Dan ga je naar een gerenommeerd restaurant. Duidelijke taal. Dankjewel, Helene. Een bloemetje voor jou ter afsluiting. Duidelijke taal, niks er rondomheen. Als dat iets wat jouw boodschap is, dan is het dat wel, hè? Ja, en heel belangrijk is dat nu de overheid het oppakt. Hè, dus justitie, openbaar ministerie, gemeentes, die moeten nu aan de gang. Die moeten nu goed gaan kijken wat er allemaal gebeurt. En zorgen dat Nederland op dit gebied weer veiliger gaat worden. Duidelijke en wijze woorden dus vandaag in de Yes Talk Show. Tot de volgende Yes! Power, power. Talking about power, yeah.
Breda Nu. Je weet het meteen.